Joch en Jelien wien bij een heer te zien. Sjoch, dit ben ik. Ik zeg er wat sloeg uit, want ik kwam krek van een hardcorefeest. Maar goed, het item ging vooral om mijn heid en dat hij nooit in de huis zit. Oh, je zet bij ons wat. Maar je kent toch ik in een huis zitten? Dat kan wel in een huis zitten, ja. Maar zo vroeger kon ik in een huis zitten, maar overal, maar dat kan ook niet meer. Ik ben nu, het is al even verbouwd en al even timmeren, dus de vrouw zei, wil je uiteindelijk maar dat ik snij de kleren aan. Dat komt op deel. Aha. Nou, en ik film me net uit in mijn eigen huis, nou net. Nee? Nee, het is al zo erg en wit. Nou, ik ga net altijd zo'n keer naar handen en dan kan ik eraan zetten. Ja, wat smaak klauwen, voetrie. Nou, dat heb ik ook niet. Dat denk ik je zetten. Ben ik even zitten. Nee, maar hoe maakt het nou verder? Hoezo? Nou ja, je kunt toch net altijd zomaar hier in het hokje zitten? Ja, maar. Ze droegen warm, ja. Ja, je hebt gelijk kregen, hè? Ja, Je zit hier nog in het hokje. ja, zeker. Het zit hier hartstikke gezellig. Ja, zeker. Knus. Lekker warm. Ja, Ja. steek je me zeker bij. Sigaretje roken, ik Sigaretje ben er erbij. niet uit. Nou, klaar. Nee, dus je bent nog steeds net een prot in de wijnkamer te vinden? Nee, ben je er alleen nog? Is er voor de rest binnen dat ding verloren in die jongen hier? Vorige keer toen je weer stond je een boer van Sonnedaal. En 2 weken na die opnames kwam de eigenaar van dat boer. Die zei van, dan leid je wat in het hokje van mij. Nou, hij zei, wat is dat dan? Ja, dat boer van Sonnedaal. Oh, nou ja, zei hij erachter kwam. Wij hadden toen van Pjeltje uit Tjalbert. Ja. Dus zo best dat het een lambroen. Ja, soort van, ja. Ja, een coole grappen over Vincent, een lol over Vincent, ja. En waar is het met hem? Die is zo vermoorde bejaardskapje en daarna is hij naar gericht aan de kazerne, want zij is de vuilvoerder bij de brandweer. En hoe is het maar met hem? Goed. Ja, die zijn er weer bij de brandweer. Nee, Maar dan helemaal ooit wel een stoere mem zeker dan of net? dat klopt. De hele dag in de slaap met draaien van sukkerheden. Ja. Ja, wij zijn heel makkelijk, hè? Ja, we zijn nooit binnen. Ik ben nooit ben. Het zie je nog wat in de hand? Oh ja? Ja, ja. Jawel. We zijn er nooit, hè? We zijn er nooit.